Abdij Maria Toevlucht in Zundert wil vanaf volgend jaar op bescheiden schaal trappistenbier gaan brouwen. De abdij heeft daarvoor een plan ingediend bij de gemeente. De huisbrouwerij moet binnen de bestaande muren van het klooster komen. De opbrengst van het bier komt in eerste instantie ten goede aan de kloosterorde zelf. Een eventuele meeropbrengst zal worden besteed aan goede doelen. Het is voor het eerst dat de trappisten in Zundert bier gaan brouwen. De broeders leefden tot voor kort van de opbrengst van de boerderij. Wereldwijd zijn er tot nu toe 7 brouwende trappistenkloosters. In Nederland is dat Abdij Koningshoeve in Berkelenschot. Ja, als de gemeente akkoord gaat met het plan, kan er eind 2012 trappistenbier gebrouwen worden in Zundert. We zijn een kleiner wordende communiteit en dat betekent dat er naar verhouding niet veel mensen zijn die lasten kunnen dragen. En dan moet je dus goed nadenken over je economie. Dus wij zijn trappisten, dus dan denk je al gauw in de richting van trappistenbier. Dan hopen we dat dat onze economie zal stabiliseren. U was al trappist, voelt u zich nou iets meer trappist? Ja, nou de identiteit van een trappist hangt niet van het bier af, dus dat maakt geen verschil.